naar het gemeentehuis toe van Olstwaaien om daar naar de uitreiking te gaan van Beste Jeugdcompliment 2017, omdat ik daar jury bij was. Dus doe alvast een duimpje omhoog en ja, laten we snel gaan beginnen met de vlog. It's too hard to sleep. I got the sheets on the floor, nothing on me. And I can't take it no more, so hard to keep breathe. I got one foot out the door, where are my keys? Cause I gotta leave. Ja, klopt. Maar bij mij hebben natuurlijk vele anderen. Ja, ik wil eigenlijk nog hierna gewoon een keertje. Ja, een keertje vier jaar. En dan mogen er nog meer jongeren zijn die aan de gemeenteraad. En dan is het hartstikke leuk. En dan heb ik echt van dit soort leuke bijeenkomsten. Dame, we hebben een camera in de zaal. Die opname. Dus dat is een soort videodagboek. Dus het legt verslag in beeld. Zo meteen nog even vragen, Romy, waar we dat kunnen zien, want we zijn natuurlijk allemaal razend benieuwd of we dat kunnen bekijken. Hou voor Romy alvast. Ik vond het idee hartstikke goed toen dat in de gemeenteraad geopperd werd. Er was gelijk iedereen het ermee eens. Dat, ja. Zijn wij de enige gemeente? Er zijn meerdere gemeenten in Nederland die dit doen. Ik weet niet precies hoeveel. Dat was het. Dit is de Kela. Ik kan je verklappen met 15 van de 18 stemmen. Marente, en volgens mij vlog jij zelf ook. Ja, heel stom. Ja? Heel even. En zet je het niet op YouTube of zo? Nee. Nee? En jij hebt helaas niet gewonnen, maar je hebt wel ontzettend je best gedaan, want wat doe je ook alweer precies? Puntzaak. En dat is een soort knupje, maar je mag er altijd bij komen. En dan gaan we bijvoorbeeld knutselen of we gaan een keer met reale oude pelletjes doen. Dus misschien kan ik ook wel een keer langskomen en kan vloggen. Ik zou het leuk vinden. Ja, als je wil. Ja. En hoe lang doe je dit al? Ik denk nu ongeveer 3 kwart jaar. Wow, dat is best wel lang. En, nou, bedankt dat ik je mocht interviewen. Ik denk dat ik jou ook eens een keer in de toekomst zie verschijnen met filmpjes maken. Heel erg bedankt. Bedankt voor het kijken van deze vlog. Ik vond het een superleuke avond en superleuke, superleuke ervaring om jury te mogen zijn en vlogger. Kijken. En misschien tot weer een nieuwe vlog als ik word gevraagd. Want ik vond het superleuk dat ik deze vlog mocht maken. Doei!